Als je de kozijnen gaat schilderen, dan zie je heel vaak dat mensen net boven de kozijnen gaan schilderen, dat er verf op komt. En de vraag is wat ik krijg met regelmaat, mag je wel de verf aanbrengen op het glas? Nou, als je dat goed gaat bekijken in de regels van het schilderen, wat natuurlijk al jaren in boeken beschreven staan, dan staat er eigenlijk altijd dat je de verf 1 tot 2 mm boven je kozijn moet aanbrengen. En waarom doe je dat? Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Dat doe je eigenlijk om die afdichting tussen je kozijn en het glas goed dicht te krijgen. Waarom? Omdat je anders daar heel veel vocht in kan krijgen en daardoor je kozijnen nu sneller verrot gaan worden. Nou is wel de vraag van ja, hoeveel laagdikte moet je dan aanbrengen? Nou, normaal gesproken plak ik de kozijnen af met de tape van KIP, dat is de KIP 3308. Het is wel belangrijk dat je beseft dat je de juiste tape aanbrengt. Want als je de verkeerde tape aanbrengt, dan kan het zijn dat je lijmresten gaat krijgen op je ondergrond. En dat is ook een van de redenen waarom ze vroeger niet veel afplakten, omdat je heel snel lijmresten krijgt. Maar de KIP 3308, die kun je aanbrengen en die plak je 1 of 2 mm boven je kozijn. En zelfs als je de kozijnen gaat afkitten, dus je hebt bijvoorbeeld dubbel glas erin gezet en er zit kit in, dan wordt vaak de kit ook net iets omhoog afgekit. En dan kan ik nog steeds de tape 2 mm boven de kit aanbrengen. En dat doe ik ook heel erg bewust, zodat je de afdichting tussen de kit en het glas heel mooi dicht kan krijgen met de verf. Want de meeste schades vinden namelijk ook plaats juist bij de inwatering van de kit. Nou, al dit soort tips geef ik je sowieso in mijn PDF e-book. Daar leg ik daar heel veel meer over uit. En ik geef je ook heel veel tips hoe je die kit kan controleren. En of dat bij jou nog goed is of niet. En wat je eraan moet doen. Nou, als je dus het gaat afplakken, dan geef ik dus de voorkeur aan om 2 mm erboven te gaan plakken. Zodat die tape niet rechtstreeks op de kit zit. Want heel vaak zie je ook dat als je hem precies op de kit aanbrengt en je gaat dan schilderen, dan ga je op een gegeven moment de tape verwijderen en dan zie je dat je die verf meetrekt. Nou, hier heb je sowieso geen problemen mee als je die tape net 2 mm boven het glas hebt aangebracht. Nou, de kit die ik gebruik, dat is de Glass and Paint van Soudal. Daarmee kun je dit heel mooi afdichten. En het is wel belangrijk dat als je dat gaat doen met de Glass and Paint, dat zodra je het afgekit hebt, laat je het goed drogen. Geef er even een dag ervoor of misschien 1,5 dag. En het moment dat je daarna gaat schilderen, dat je er even goed aan denkt dat je die kit eerst goed afwast. Je hoeft hem niet te schuren, maar je kunt hem wel netjes afwassen met gewoon water. Waarom? Omdat je vaak bij het afkitten gebruik je een zeep. En in die zeep zitten bepaalde stoffen in, wat zuren kunnen erin zitten, die dus de verf kunnen afstoten. Het is niet zo dat het altijd de verf afstoot, maar in de grote lijnen wordt geadviseerd om de kit na te wassen met gewoon schoon water. En dat is natuurlijk niet heel veel werk. Je wast even de ramen goed schoon, waar de kit op heeft gezeten, de nieuwe kit, en waar je dus ook zeep hebt gebruikt. En als je dat hebt gedaan, dan kun je je eerste verflaag aanbrengen. Wat ik zelf normaal gesproken doe, is het netjes afkitten met de Glass and Paint van Soudal. Eventueel kun je de glaskit TS ook gebruiken, daar heb ik ook video's van. En als je dat hebt afgekit, dan kun je vervolgens de tape aanbrengen 1 of 2 mm boven de kit. En dan kun je de grondverf aanbrengen en de aflak. Het voordeel van de KIP tape 3308 is dat je deze ook gewoon rustiger op kunt laten. Ook krijg ik daar heel veel vragen over van hoe lang mag die tape dan erop blijven zitten. En moet ik bij elke laag opnieuw die tape aanbrengen? Nee, dit is nou het voordeel van deze tape. Je brengt hem aan. Hij is ultra dun, dus hij is eigenlijk dunner dan een normale gewone schilderstape. En doordat je die laag aanbrengt, laat je gewoon rustig drogen. En je kunt rustig 1 of 2 grondlagen erop aanbrengen. Daarna aflakken. En als je dan klaar bent, dan haal je pas die tape eraf. En dan heb je gewoon het voordeel dat je niet 3-4 keer moet besnijden. En besnijden is als je heel precies langs het glas moet schilderen. Dat zijn nou vaktermen. Dat hoef je dan niet te doen. Je hoeft het niet te concentreren op het besnijden. Maar je kunt gewoon vervolgens dat
sneller schilderen. En als je dat hebt gedaan, dan zul je ook zien dat als je dan de tape eraf haalt, dat je hele mooie strakke lijnen hebt. Maar het voordeel daarvan is dat doordat je tape hebt gebruikt, dat je gewoon wat voller kunt schilderen. En daarmee die afdichting tussen je kozijn en het glas heel mooi dicht hebt en dat je daar geen inwatering hebt. Nou, in mijn PDF e-book, die vind je in de eerste reactie, vind je de link. Daar leg ik je nog heel veel van dit soort dingen uit. Leg je nog heel veel dingen uit waar je op moet letten als je kozijnen gaat schilderen. En het is echt een must om die PDF in huis te halen als je van klussen houdt. En als je echt fouten wilt voorkomen, wat je eigenlijk in die PDF al kunt lezen van hey, zo moet ik het eigenlijk oplossen of zo moet ik het werk aanpakken. En daarmee zul je ook zien dat je hele eigenlijk nutteloze fouten die je eigenlijk normaal niet had hoeven te maken, kun je dan mee voorkomen als je de PDF hebt. Nou, het afkitten van je kozijnen of van je deuren is wel belangrijk om te doen. Heel vaak zie je dat het eigenlijk wordt overgeslagen. Ze denken dat de kit nog goed is. In de PDF leg ik ook uit waar je op moet letten op die fouten van de kit, zodat je gelijk ziet van hey, dat is eigenlijk niet goed en dat moet ik vervangen. Nou, vervolgens kun je de kit helemaal uitsnijden en dan een nieuwe kit erin doen. Nou, als je wil weten hoe je dat moet doen, bekijk dan die video die hiernaast in het scherm plaatsvindt. Daar leg ik je dat helemaal uit. Laat ik je het ook in beeld zien hoe jij dat kunt vervangen. En vind je deze tips leuk? Geef een duimpje en abonneer op mijn kanaal en ik zie je in de video hiernaast. Adios.